Hallo, welkom bij een nieuwe video. Ik sta in het zonovergoten België bij een prachtige vijver. Niet alleen een prachtige vijver, ook een prachtige tuin met prachtige kooi. Enorme kubus met enorme filter en enorme kooien. Er zitten hier kooien in, ja, ik denk tot 1 meter. Prachtige collectie vormbomen en echt een oldschool filter. Van ook echt een oldschool kooihobbyist waar we nu kennis mee gaan maken. Zoals ik al zei in de introductie, bij een van de mooiste vijvers die ik ken. Ik denk dat ik niet gelogen heb. Achter mij zien jullie het paradijs. En dit paradijs, de eigenaar daarvan, is Chris van Kleemput. Chris, leuk dat we hier mogen zijn. Ja, En welkom. kun je jezelf eens introduceren? Wie ben je, hoe oud ben je en hoe lang heb je deze vijver al? Ik ben Chris van Kleemput, woonachtig te Bornem in België. En deze vijver is ongeveer 15 jaar geleden aangelegd door Hans van het Viske nog in Dixmuiden. Samen met een andere kooihobbyist, Johnny Levis. En wat kun je zeggen over de vijver? Hoeveel kub is hij? De vijver is ongeveer een 70 kuub en waarvan 10.000 liter filter voorzien is. Er staan momenteel 3 pompen op te draaien. Een pomp van 30.000 liter, een pomp van 20.000 liter en dan nog een flowpomp die ook nog eens 30.000 liter geeft. Ja, dus enorm veel kubus, enorm grote filter. En helemaal in Japanse stijl. Was dat ook precies wat je wilde toen je hem aanlegde of is het zo gevormd? Nee, het was de bedoeling dat het Japanse stijl zou zijn. Ja. En geen rechthoekige of een vierkante bak of zo, dat was niet mijn keuze, ik zal het zo zeggen. Want de vijver die je hiervoor had, of is dit je eerste vijver? Dit is mijn tweede vijver. En die hiervoor was wel recht toe, recht aan? Nee, mijn vorige vijver was een vijvertje van 13 kuub. Ja. Die lag van achter in de tuin. Ja. Die hebben we ongeveer, ik denk, een jaar of 7 gehad. En toen hebben we beslist om de vijver groter te maken. Dus ik had toen al een filter aangekocht. Die staat achter de omheining. Dus die filter was al aanwezig. Die heeft gedraaid op mijn kleine vijver van 13.000 liter. En dan hebben we beslist na een aantal jaar, omdat er ook meer vissen werden aangekocht en betere vissen werden aangekocht, om een grotere vijver te maken. Ja, want als ik het goed begrijp heb je dan 22 jaar geleden je eerste vijver gebouwd, om en nabij. Ongeveer, ja. Ja, en wat trok je zo aan een vijver of aan de kooi? Heb je eerst een vijver aangelegd of dacht je, hey, ik wil graag een kooivijver specifiek? Nee, we hadden eerst het huis verbouwd en de tuin moest nog aangelegd worden. Er stond een hele grote notelaar. Ja. En omdat er hier dus geen plaats was, hier voor aan het terras, hebben we een vijver van achter aangelegd. Omdat de tuin moest er aangelegd worden en er was iemand met een kraan. En we zullen naar gat graven, zal ik maar zeggen, en een vijvertje aanleggen. En zo is dat gegroeid. En toen ben je ook naarmate de tijd bij je eerste kooi terechtgekomen? Ik was vooral een aquariumhobbyist. Ja. En tijdens het werk ben ik terechtgekomen in Dixmuiden. En tijdens de middag, een klant van mij die was gesloten en ik zag daar een hele grote aquariumzaak. Ik ben daar toen binnengestapt en het eerste wat ik zag waren de koois. Het was een binnenvijver van ongeveer, ik denk, 20, 30 kuub. En ik zag dat de kooivissen zwemmen. En een eigenaar toen, Hans Clement, was aanwezig. We zijn in gesprek geraakt en ik ben daar toen, denk ik, de hele namiddag blijven zitten. Ja. En ben toen daar mijn eerste vissen beginnen kopen. En toen ik een vis of 2 had gekocht, vroeg Hans mij, hoe zit het bij jou met de vijver, hoe zit het met de filterinstallatie? Ik zeg, ja, ik heb 2 bakken van 1000 liter met lava gevuld. Ja. En toen heeft hij me gezegd, ja, we gaan even stoppen met het kopen van vissen dan. En we gaan eerst zorgen dat er een goede filterinstallatie komt. En dan heb ik toen die meerkamerfilter gekocht met rikkelfilter. Gezien dat er daar een goede filterinstallatie op stond op die kleine vijver. En dan ben ik terug vissen beginnen kopen.
Mijn vissen die groeiden toen als kool. Mhm. Ik verplaatste toen theoretisch ongeveer een 40.000 liter water op een vijver van 13.000 liter. Ja, dat is wel lekker. Dus mijn vissen waren gezond, ik heb daar nooit problemen mee gehad. Maar op een gegeven moment was het een folievijver. Op een gegeven moment begon het, ja, ik heb hier met ratten gezeten, want dat zie je op de buiten. Ja. En toen moest er toch wel eens iets gebeuren, omdat de ratten juist onder de folie aan het graven waren. Dus, en hebben we beslist om ja, een grotere vijver aan te leggen. Ja, en deze heeft Hans van het Visk ook aangelegd, zoals je eerder zei. Ja, deze heeft Hans van het Visken aangelegd. Ik had toen contact ook met Johnny Livis, omdat Johnny ook een hele goede hobbyist was in der tijd. Nu nog. Johnny is dan komen kijken, we hebben de vijver uitgelegd. Hans is dan nog eens komen kijken, nog wat groter gemaakt. En Johnny heeft toen de graafwerken gedaan, de metselwerken. Hans heeft de filterinstallatie en de leidingen allemaal gelegd. En ja, zodoende is Dit resultaat uitgekomen. dit het resultaat geworden. Dus, Ja, schitterend. Ja. En de tuin eromheen? de tuin eromheen hebben we zelf aangelegd met de jaren. Dus we hadden al een deel planten. Ja. We hadden toen ook nog veel buxusbollen, maar die zijn met de buxusrups nu zijn die volledig verdwenen. En de laatste jaren hebben we meer vormbomen aangekocht. Vooral pinus, omdat ik dat een mooie boom vind en die het hier ook heel goed doet in de tuin. En ja, stilletjes aan meer en meer planten gekocht en ja, dat is het resultaat momenteel. Dus, En het onderhoud doe je helemaal zelf ervan? het onderhoud doe ik volledig zelf, ja. Ik heb wel hulp, Ja. het is te zeggen. Eenmaal per jaar laat ik die mensen van Lodder toch even langskomen om de pinussen bij te knippen en te zien of er geen ziektes aanwezig zijn op de bomen. Maar voor de rest ja, wordt het geknip wordt meestal zelf door mij gedaan. En af en toe krijg ik een hulp ook nog van een kameraad. Ja. Die dan een keer langskomt en een keer zegt welke waar raad geeft en zo. Dus, Dan heb je allemaal jezelf aangeleerd naarmate de tijd. ja, dat hebben we zelf gedaan, ja. Ja, knap. Ja, je hebt niet alleen een prachtige vijver, prachtige tuin, maar ook een prachtige kooi erin zitten. Ja, enorm grote, brede kooi. Ja, je hebt enorm veel kuub, enorm groot filter, maar relatief weinig kooi. Ja. Is dat voor een reden? Ja, ik probeer een mooie kooi te houden en grote kooi te houden. En ik probeer ze hoeven niet altijd groot aangekocht te worden. Maar als ik een kooi aankoop, is het wel de bedoeling of dat hij de potentie in zich heeft om groot te worden en een goede body te ontwikkelen in de vijver. Ja. Dat is wel de bedoeling. En daarom, ik heb vroeger, ik koop ook altijd vrouwtjeskooien. En ik heb vroeger toch gelezen dat een vrouwtjeskooi ongeveer een 10.000 tot 12.000 liter ter beschikking zou moeten hebben. Nu, ja, dan zou ik mijn vijver nog groter moeten maken hebben, maar ik heb nu ongeveer een elftal kooi zitten. Ik probeer toch dat iedere kooi toch 5, 6, 7.000 liter ter beschikking heeft. Ja. En ik wil ook niet, ik wil ook geen overbezetting hebben, ik zal het zo zeggen. Nee, ja, ik denk dat die kooien een luxe situatie leven, want het zal bij veel hobbyisten anders zijn. En je hebt shows die prima mee kunnen, of vissen die prima mee kunnen op shows. Dus speel je ook wat shows? Want je kom je al vaak genoeg tegen. Ja, ik heb vroeger wel wat shows gespeeld, maar toen waren mijn vissen, of toen zaten die vissen nog bij Hans van het Viske, of bij Joachim. En toen heb ik een paar shows gespeeld. En dan zijn de vissen afgekomen, maar de laatste jaren worden er geen shows meer gespeeld. Misschien in de toekomst terug. Ja, een comeback maken. De comeback, ja. Dat is wel leuk. Ja, je hebt er denk ik wel de vissen naar, zeker weten. En de kooi waar de laatste, mocht ik de gelukkige zijn waar je ervan hebt gekocht, de Ginger en Chagoy. En waar komt het rest van de merendeel vandaan? De laatste kooi heb ik gekocht bij u, Ja, dus ja. die gingen in Chagoy. Ik heb een kleine soragooi gekocht via een veiling bij Oosterhoutkooi. Ja. En ik moet zeggen, de rest van mijn vissen die komen van Philip Poppen. Ah ja.
Dat is min of meer de B-ploeg dat hier zwemt. Dus, Dat is nog een hele aardige ja, ploeg. dus ja. Ja, prachtig. Ja, super. Je hebt een beetje een oldschool filter. Ja. En geloof je ook nog steeds in die manier van filteren? Of heb je gewoon nooit geen tijd gehad om een nieuwe te kopen? Nee, ik zou, moest ik vandaag de dag beginnen, ik zou het ongeveer identiek hetzelfde doen, denk ik. Ik heb ja, 2 grote filters. Ik heb geen trommelfilter. Ik vind dat ook niet nodig. Het is misschien, in de toekomst zou ik misschien wel een trommel zetten, maar voorlopig heb ik geen trommelfilter nodig, maar mijn water is glashelder. Ja, je water is super. Maar wat is nu je voorfilter? Dat is gewoon een bak, een... Vortex? Nee, er is een ruimte in de filter gemaakt waar dat de bottom drains toekomen, waar dat de skimmers toekomen. En van daaruit wordt het water verder gepompt naar een filter bovenop. Plus nog een keer de filter dat ook nog een keer daarnaast ligt. Ja. Zou ik in de toekomst, of moest ik het ooit veranderen, zou ik het dan anders doen. Ik zou eventueel een tweede put maken, waar daar enkel de bottom drains toekomen. En een andere put waar dat enkel de skimmers toekomen. En eventueel 3 zijdrains plaatsen, waar dat dan eventueel ook nog water kan toe. Ja. Maar alles marcheert al jaren perfect zo. Ik heb altijd glashelder water. Ja. Ja, en je gaat ook wel een beetje met de tijd mee, want ik zie de trikkels en een deel van je kamers liggen vol met Mountain Tree staven. En vervang je die vaak? Hoe gebruik je die? Ik heb enkele jaren geleden Mountain Tree staven gebruikt. En ik heb deze nu vervangen. Van het jaar en vorig jaar heb ik een deel vervangen. Omdat ik dat toch een goed resultaat met. Ik vond ook dat dat een goed product was. Ja. En ja. Wat merk je eraan dan dat het goed is? Beetje gevoelsmatig. Gevoelsmatig, maar ook dat mijn water meer blonk. Ja. Dat er, hoe moet ik zeggen, het water, het was helder, maar er zat meer shine op nog. Ja. Op het water zat nog meer shine. En ik heb er nu van het jaar ook enkele dozen nog bijgekocht en in de filter gestoken, vooral in een trikkelfilter nu. En ik moet zeggen dat ik ben er toch tevreden over op het ogenblik. Ja, goed te horen. Je hebt er een enorm aantal liggen, dus ze zullen hun werk wel doen inderdaad. Ja, ja, prachtig. En als je nou nog één kooidoel mag stellen aan jezelf, van hey, dat wil ik nog een keer in mijn vijver hebben, deze vis, of ik wil een tossai opgroeien naar 90, wat zou je dan zeggen? Wel, ik heb vroeger een Kohaku aangekocht gehad bij Sakai. Dat was van de bloedlijn Pikachu. Ik denk niet dat die bloedlijn nu nog bestaat. Maar ik heb die Kohaku laten uitgroeien tot 87 centimeter hier. En mijn bedoeling is toch nog om nog een keer een hele goede Sakai Kohaku te kopen. En die terug te laten opgroeien. Hopelijk dan ook boven de 85, zal ik zo zeggen. Want die kooi waar je het net over had, die kocht je als Nissai. Die heb ik toen gekocht als Nissai of Sansai, ja. Van de Sakai Auction. Van de Sakai Auction. Die is toen nog wel een jaar blijven zitten in Japan. Omdat toen de werken hier bezig waren aan de vijver ook. Maar van zodra dat toen de vijver klaar was, heb ik die vis effectief gekocht. Want Hans had die in een tijd gekocht. En dan is die vis overgekomen naar hier, zo gezegd, dat wel. Ja, want de opgroei en de ontwikkeling van kooi gaat dus best goed. Ja, je hebt een enorm moeilijke vijver om te overkappen. Ja. Verwarm je wel je vijver? In de winter wordt de vijver een beetje verwarmd. Het is te zeggen, ik probeer de vijver op 8 graden te houden in de winter. Ik heb vroeger geprobeerd om de vissen tijdens de winter geen eten te geven. En ik ben daarvan afgestapt. Zolang de vissen eten komen vragen, krijgen ze eten. Komen ze niks vragen, krijgen ze uiteraard niks. Ja. En ik probeer de watertemperatuur, ik zeg het, rond de 8 graden te houden. Dat lukt niet altijd. Als het echt goed begint te vriezen, dan probeer ik hem wel af te dekken door een noppenfolie op de vijver te leggen.
Maar dan gaat de beluchting gaat dan ook terug aan. Ja. Dat er voldoende zuurstof in het water aanwezig is, zo gezegd. Dus dat is een beetje het nadeel van zo'n hele mooie vijver, Ja. dat je het niet perfect kunt overkappen. En daar geloof ik ook wel in. Dat een kooi een winter moet kennen. Ja. Ik kon niet zeggen dat ze strenge winters moeten hebben, maar ze moeten wel voelen, of ze voelen wel aan wanneer dat de winter in aantocht is, zal ik zo zeggen. Binnen enkele weken of in september, oktober gaan ze beginnen eten gelijk als zot. Ze voelen gewoon dat de winter in aantocht is. En ja, tenslotte zijn het ook karpers en ze mogen tegen iets tegen kunnen. Ja, dus je vindt bijvoorbeeld bij Ogata zitten heel veel kooien dus binnen, altijd verwarmd. Ja. Dus dat wil zeggen, dan, als ze hier komen, dan moeten ze echt even een winter wennen aan die kou die ze mee gaan maken. Ja. En daarna trekken ze zich makkelijker daar doorheen. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik probeer ook een gezonde voeding te geven, waar dat ook alles in zit. Of denk ik waar alles in zit, of waardoor toch waardoor ze zich kunnen ontwikkelen of een goede ontwikkeling hebben. Dus ja, ik voer of ik geef ze wat supplementen ook in het jaar, zeker in de zomer. Ja. Dat ze bestand zijn of tegen de aankomende winter. Dus ja, voeding is wel belangrijk voor de vissen. Zeker naar het einde van het jaar toe, of voor de winter of voor de herfst. En dan, ja. En wat doe je in de zomer ook iets aan de temperatuur? Verwarm je nou bij of laat je dan gewoon de temperatuur zijn? Tijdens de zomer wordt er niet bij verwarmd. Dan is de temperatuur van het water dan de temperatuur van buiten, zou ik zeggen. Dus, maar dan staan wel, alle pompen staan dan op, alle luchtpompen staan op, alles draait 100%, zal ik zo zeggen. Ja. Terwijl dat er in de winter wordt er een pomp afgezet, is de flow minder, staat de beekloop af, dat het water niet ten eigen afkoelt, is een tricklefilter ingepakt. Als het heel erg vriest of het hard vriest, wordt de filter ook met op een folie wat ingepakt. Ja. Dus ja. Ja, dus je bereidt je wel heel anders voor op de zomer dan op een winter. Ja, prachtig. Ik denk dat het uniek is voor mensen om zo'n prachtige, complete Japanse tuin te zien met zo'n goede vis er ook nog eens in. Het is echt een geheel plaatje hier, waar je niet alleen mooie vis hebt, maar ook een mooie tuin, een mooie vijver en een mooie kooimanager. Oké. Dus Chris, ik dank u hartelijk dat we hier mochten zijn. En ik kom graag over een tijdje weer een keer terug met als we weer de Ginger Chago de 90 passeert. Ja, geen probleem. Komt goed. Daar gaan we voor zorgen. Dankjewel. Oké, dank u.